Op een stoffige plek in een heet woestijn staat een oeroude rots sterk en stevig te zijn. En onder die rots, in een goed verstopt huis, daar woont een heel onopvallende muis. De muis was zo kleintje en hij piepte zo zacht dat de andere dieren vaak heel onverwacht en beslist niet expres op de muis gingen staan en soms zitten. Een zeer onplezierige bestaan. Hoog boven het huis van de muis, op de rots, lag een leeuw. Heel opvallend, heel stoer en heel trots. Belangrijk en sterk zijn, daar ging het om. Hij toonde zijn tanden en brulde zijn grom. Hij spande zijn spieren, hij toonde zijn kracht. Hij werd graag bewonderd, gevreesd en geacht. Hij wel, dacht de muis. Ik ben veel te bedeesd, werd ik ook maar zo bewonderd, geacht en gevreesd. De muis in het huis was wel klein, maar niet dom. Het komt door dat brullen. Ik wil ook zo'n grom. Want als ik zo'n grom heb, dan horen ze mij. Dan zien ze me zitten. Dan hoor ik erbij. Dan zien ze me staan, ook al ben ik maar klein. Misschien dat ze zelfs wel mijn vriend willen zijn. Dan voel ik me groter en minder alleen. Ik ga leren grommen. En wel nu meteen. Zo gezegd, zo gedaan. Maar gebrul en geschreeuw, dat leer je natuurlijk alleen van een leeuw. De muis die verschrikkelijk bang was van leeuwen, had stellig besloten zich groter te schreeuwen. Hij piepte niet klagen, maar vragen, kom op! Hij kwam uit de schaduw en klom naar de top. Nog nooit in zijn piepkleine muizen bestaan, had de muis zoiets vreselijk tappers gedaan. Je kunt het niet bang zijn. Hij klom en hij klom. Toen zag hij de leeuw met zijn machtige grom. De leeuw lag te slapen. De muis had geen keus. Nu moest hij het vragen. Hij stond neus aan neus. Met de slapende reus, grote leeuw, zei hij zacht. Ik voel me zo klein en wie had ik gedacht? De neus van de leeuw, voor zijn ogen bewoog. Hij opende langzaam een glanzend groen oog. En ontdekte het muisje. Hij sperde zijn bek. Ontzettend wijd open en jammerde. Ja! Hij rilde, hij trilde. Hij maakte zich klein. En piepte paniekerig. Doe mij geen pijn. Als jij hier wilt wonen, ga ik wel verhuizen. Toen snapte de muis dat hij vaak naar huizen. Niet schrikken, ik doe je geen kwaad. Ik kom hier niet wonen, ik heb al een huis. Hij keek naar de angstige leeuw op de rots. Hij voelde zich groot en hij voelde zich trots. Terwijl hij precies even klein was gebleven. Het was een bijzonder moment van zijn leven. Je hoeft niet te brullen om iets te bereiken. Je hoeft niet te grommen om sterker te lijken. Je bent niet meer waard als je groot bent en brult. Bedacht hij, tevreden, zijn wens was vervuld. De leeuw op de rots gaf een grom van plezier. Grom! Hij wist het nu ook. Ieder mens, ieder dier heeft diep in zijn binnenste alles in huis. Een angstige leeuw en een dappere muis.